De sfeer is goed, de kleuren zijn gaaf. Ja, en het is een beetje traditie hè, inmiddels. We maken er echt een weekend van. Het is echt een weekend-event voor ons. Want? Ja, het is gewoon leuk met z'n tweeën. Het is echt een ding of zo om te doen. Maar waar kom je vandaan? Urk. Ver weg. Dit is de 4e keer. Ja, we blijven meelopen. Ik hoef het eigenlijk niet te vragen, maar wat maakt het dan zo leuk? Ja, de gezelligheid, al die mensen, al die kleuren, helemaal geweldig. 4, 3, 2, 1, en we zijn begonnen met de Almarezen. De eerste 500 meter. Zij gaan hardlopen. We zijn er klaar voor! Hebben jullie je goed voorbereid of is het appeltje eitje? 5 kilometer. We zijn iedere dag een rondje rond de Kreek en Westkapelle gegaan met z'n allen. En ja, daardoor zijn we nu helemaal voorbereid met z'n allen. Ja, we gaan ervoor. Ja, we gaan ervoor. Je hebt eigenlijk nooit echt conflict of zo. Je wacht gewoon, daarnet moest ook even een stukje wachten op die kleur. Nou, en dan maak je gewoon wat lol met elkaar. En, het is gewoon hartstikke gezellig, heel leuk sfeertje en lekker weer natuurlijk. Dus wat willen we nog meer? En nu krijgen we nog oranje, roze, paars en ja, blauw. En waarom doen jullie eigenlijk mee? Ja, we doen dit elk jaar, dus een soort van traditie geworden eigenlijk. Ja, hoeveel zakken zijn er al doorheen gegaan? Volgens mij al een stuk of 4 zakken. Ja, het weegt niks, hè? Het weegt niks, je kan het ook bijna niet pakken. Maar het is wel heel leuk. Iedereen is heel vrolijk, heel enthousiast, heel blij. Het is gewoon superleuk om te doen. Nou, geen spijt dat je zelf niet lekker meeloopt? Nee, want dit is echt gewoon superleuk. Het is gewoon 2 uur lang alleen maar enthousiaste mensen, dansen, feesten, springen. Superleuk gewoon. Dus. Nou, top. Kom weer binnen. Ja, succes! Hoe gaat ie, jongens? Gaat ie goed? Ja, zeker. Doe 3 rondjes. We're drinking cocktails in the sun. DJ plays that song. You and I go out and on. We're just having fun. Feels so right, it must be wrong. We'll be up till dawn, dawn, dawn. Alles onder controle? Ja, zeker. Hoeveel mensen heb je al bepoederd, of hoe moet ik het noemen? Niet heel veel. Heel veel. En hoe is de sfeer? Ja, top. Helemaal leuk. Maar ik moet je weer vullen. Ze wachten. Ja. Ja, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Overleefd. Overleefd, absoluut. Het was ontzettend leuk weer. Overal heel veel kleuren en overal zit het weer. Je ziet er mooi uit. Dankjewel. Maar viel het mee of viel het tegen? Het viel een beetje tegen. Het was heel koud op het strand. Het was heel erg winderig, dus het was echt wel koud. Maar voor de rest, het was weer top. Zoals elk jaar. Volgend jaar weer? Volgend jaar weer, zeker weten. Absoluut.